ze los. De eerste slag is voor Isbrechten. Het publiek kan nou de hele dag genieten van de keertpartijen. Maar wel op houten bankjes. Daar kan takken verhoring in komen. Het freulenbestuur had een enquête om te zien of er verlet is van kuubstwoltjes. De kaartjes worden wel €5 duurder. Je hadden wel €4 extra verroer? Jawel, ja. Voor de hele dag wel, want je bent jong, ben je wel weg, ja. Wat heb je invult? Nou, dat zou ouderwets sabeleo moeten, want dit het wel wordt. Want kerstje op een bank. De Freulen, ja, een heel soort traditie en dat wel, maar wij willen toch ook wel eens een beetje met de tijd morgen dat ze zeggen, hey, de meeste morgen worden noffelijk zitten. Noffelijk zitten, ja, dan heb ik het er wel verroer, ja. Ik heb op de eind van de dag toch wel een houten kont om samen te zeggen. Dat vind ik eigenlijk zonde. Ik vind op houten bankje kun je best zitten, tenminste in de jeugd, hè. Wij zijn wat jonger nog. Dus dat vind ik net erg om daarop te zitten. De kuubstwoltjes nemen wel meer plak in, dus als ze er komen is er minder zitplak. De bindtribunes, die kunnen groter maken worden. Dus we kunnen nog langer maken worden en nou, het moet kan ook nog wat dieper maken worden. Dus we hebben wel ruimte om dat weer uit te breiden. Dat is alle jaren van takken hier. Dit hier nog even strobieten op houten bankjes.